neem maar een lamp daar. Yo Minecrafters, welkom bij deze nieuwe TikTok short, Minecraft short, wat je wilt noemen. Mijn naam is Menno en we zitten hier. Sensei Marcel. En ik zou jullie de vouwwagen laten zien. Dit is de vouwwagen, daar is Sensei. Sensei. Airfryer. Airfryer. Kijk mensen, hier slaap ik. Ja, top toch? Nou, dit was hem weer. Menno, out. Hallo. Sensei oud. Moedertje is al oud. En Bram altijd. Body ook en stommel op pad. Dit was hem weer. Menno, out. Sensei oud.